een politiek. De politiek, die maakt muziek. Het is één potnap, de hele friek. Veel grote woorden dan voor het publiek. Maar in de wereld rare kiek. Lijkt oud systeem aan rheumatiek. Het mensdom leeft in een paniek. En anarchie is nou Bolsjewiek. Ja, ik heb me aangesloten bij de Bols en whisky. Een mens kan veranderen. Eerst heb ik altijd oranje gedronken. Toen ben ik een tijd lang geheel onthouden geweest. Maar dat mocht ik niet blijven. Omdat ik nooit kon onthouden dat ik onthouden was. En dan liep ik met mijn blauwe knoop op mijn vestie. En een snee in mijn neus. En nou ben ik bij de Bols en whisky terechtgekomen. Dat noemen ze nou verandering van politieke kleur. Vroeger was ik meestal, dus was ik half blauw. Vanwege het oranje. En nou ben ik rood. Dat rooi, dat is een kwestie van erfelijkheid. Mijn vader die was tuinwachter bij het spoor. Die liep ook altijd al met een rode vlag. Die goeie man die is nou dood. Ook al vanwege die oorlog. Toen ze de treinen lopen door hebben ingetrompen. Toen is mijn vader, die is levensmoedig geworden. Heeft hij zijn eigen, in een vlaag van waanzin, heeft hij zijn eigen op de spoorrails gelegd. En is hij dood honger. Zoveel treinen lopen er tegenwoordig. En ik ben voor anarchist in de wieg gelegd. Mijn moeder die liep ook altijd al met bommen. Het zijn de bommen uit de wijnazijn. Is het dan niet te verwonderen dat ik me heb aangesloten bij de Bols en whisky? Mijn leus is vrijheid, gelijkheid en broederschap. Dus ik hou eigenlijk meer van de whisky. Ja. Maar om nou op onze partij terug te komen. Gisteravond hebben we een vergadering gehad. Meneer David die heeft er gepiest, meen ik. Het was prachtig hoor, prachtig. We waren het allemaal roerend met hem eens. Op twee na. En die hebben maar gelijk het ziekenhuis ingeslagen. Vanwege de vrijheid, snap je? Jongen, wat kan die meneer David praten, hè? Je vonken die spatten hem van zijn kiezen, hè? Arbeiders, riep hij, arbeiders, de macht is aan de proletariërs. Het kapitaal moet verdwijnen. Ik denk, nou, dat vind ik heel goed als het kapitaal verdwijnt. Als ik dan maar weet waar het naartoe gaat. Want ik wou er ook altijd nog wel eens mijn portie van hebben. Ja, riep hij, we zijn vrije mannen. Ik zeg, nou, dat is met mij nog maar zo half om half, hoor. Want ik ben al 10 jaar getrouwd. Wat riep hij? Getrouwd? Het huwelijk dat wordt afgeschaft. Ik zeg, dat vind ik fijn. Ik zeg, in de kleine kinderen dan. De kinderen, zei hij, die stappen ook af. Ik zeg, nou, als je dat gedaan krijgt, dan ben jij een knappe kerel, hoor. Als ik hem goed heb begrepen, dan stappen we alles af. Dan zal ik hier een andere kant eens even verder vertellen. Hier is even een hartstikke nemen. Ja, alles wordt afgeschaft. De adel, de kapitalisten, alles wordt afgeschaft. Alles gaat ondersteboven. Alles wordt op de kop staan. De huisbazen, de kasteleins, de kelners, de kelnerinnen, de buffetjuffrouwen, alles wordt op de kop staan. Vrijheid, gelijkheid en broederschap moet er zijn. De een die mag niks meer hebben dan de ander. De een die veel heeft, die moet het delen met zijn broeder. Ik heb al aan broeder David gevraagd of ik niet een klein beetje voorschot kon krijgen op mijn portie. Omdat hij ook veel meer had dan ik. Maar dat ging niet, zei hij. Ja, volgens mijn vriend David, dan wordt het een paradijs hier in ons land. Hij zei, dat moet je maar eens kijken in Rusland. In Rusland, zei hij, daar vreten ze elkaar op van de broederschap en de honger. Nou, ik moet zeggen, de Bols en whisky, dat zit fijn in elkaar, hoor. Dat is fijn. Kijk, in Rusland gaat het zo. In Rusland veegt nou de adel de straat en de vroegere straatvegers die zijn nou ministers. Een korporaal Kok is admiraal van de vloot geworden en de vroegere admiraal die koopt nou snet. Een lampenpoetser is directeur van de staatspoor en de directeur van de staatspoor die poetst zijn eigen oude spit in zijn lente. Nou, dat gaat dan zo'n poosje goed. Maar dan, als de adel dan weer lang genoeg werkman is geweest, dan komt de adel en de admiraal en de directeur die komen weer tegen de regering in opstand. En die maken dan een tegenrevolutie en die noemen zich dan de Hulpkamp-Bols en whisky. Dan wordt de korporaal Kok, admiraal, die wordt weer alleen korporaal Kok en die koopt weer snet. En de lampenpoetser directeur die poetst weer lampen. En de straatvegensminister die wegen weer de straat. En als dat er weer een poosje geduurd heeft, dan komt de korporaal Kok ex-admiraal. En de lampenpoetser ex-directeur. En de straatveger ex-minister die komen weer tegen de regering in opstand. En die maken dan een contra-revolutie. En die heten dan de helftbrekers Hulpkamp-Bols en whisky. Dan nemen die de macht weer in en de adel die weegt weer in de straat. En dan na een poosje, dan komt de adel enzovoort, die komt er op de proppen in opstand. En die noemen zich dan de Hellebrekers, Hulpkamps, Rijnbende, Boodschapbols en whisky. Weet ik veel. En zo ga je maar door totdat je de stapel met jokken van wordt.
Ja, dat bols en whisky, dat zit fijn in elkaar hoor. Maar voorlopig blijf ik nog mijn Bolsjewiek op nonatief. Maar dat de Holland te rijk voor is, dat geloof ik niet. En daarom zeg ik maar... Was ik een echte Bolsjewiek, dan promoveerde ik heel flink. Ik werd bepaald een generaal, op het 11e bootje admiraal. Misschien was ik ben niet van gisteren, werd ik dan ook nog wel een minister. Als ik dat woordje zeker mis, het wordt wat bedoelder dan het is. Ach, nog maar een beetje, wat je hebt dat weet je, maar wat je krijgt dat weet je niet. Maar wat voor dikkie, zonder Bolsjewiki, nog op ons Holland gebied.